Het gebeurde verleden hier op 29 juni. De vrouw noeg het qua Facebook voor hun uit om ze eenzaam is. De vertocht is onder invloed van kalmeringsmiddels, drank en ecstasy. Haar zwansje goelt en daar kan ze min oer. Ze scoort hem heen en weer om de poppen stil te krijgen en nevens de beide mannen die dat zeggen, gong dat heftig. Het jonkje rint er toch hersenletsel op en stjeert nog diezelfde dag in het ziekenhuis. Justitie verdenkt de vrouw daarom van deerslag. Ze heeft in de nacht van vrijdag 28 op zaterdag 29 juni 2013 op meerdere momenten haar verantwoordelijkheid als moeder grovelijk veronachtzaamd. En uiteindelijk heeft dat geresulteerd in het grootst mogelijke gevolg, namelijk de dood van het kindje waarvoor zij die verantwoordelijkheid droeg. Een hele lieve baby, zoon, kleinzoon, neefje, die de wereld nog moest gaan ontdekken aan de hand van zijn vele dierbaren. Het was een emotionele zitting in de Ljouwter jochtbank. De heid van het jonkje, dat de vertocht al lang geen relatie meer mee had, zei goelend dat er alleen maar verliezers binnen. De vertocht is net alleen een dierder, maar ook slachtoffer, zei het Openbaar Ministerie. En als deze strafzaak tot het grijze verleden behoort en de straf al lang en breed uitgezeten en afgerond is, dan nog zal moeten leven met het feit dat zij verantwoordelijk is voor de dood van haar kind. Dat wordt nooit meer anders. Nevens de advocaat is er duidelijk geen sprake van opzet bij de vrouw, al kan ze wel verantwoordelijk gehouden worden voor wat er gebeurd is. Ze is wel schuldig geweest. Ze heeft zich natuurlijk wel dusdanig gedragen uiteindelijk waar ze zelf helemaal geen invloed op had. En wat ze zelf eigenlijk helemaal niet meer begreep ook wat er exact en wat dan de oorzaak zou zijn geweest. Dat er dusdanig letsel zou komen en dat overleden is. Dat speelt een rol in deze zaak. Maar ik denk wel dat ze dus schuld daaraan heeft. De advocaat vreeg een legere celstraf. De uitspraak is hoe 2 weken.